Hey Mandy, een hele goede dag. Leuk dat je er bent. Ja, Ehm, dankjewel. Jij ook? ja, en ik wil eigenlijk aan jou sowieso als eerste vragen. Stel jezelf even voor aan de kijkers. Ja, ga ik doen. Ik ben Mandy, ik ben 40 jaar. Ik woon in Susteren samen met mijn vriend. We zijn al 14 jaar samen en we hebben een heel mooi dochtertje Afira van 8 jaar. En ik zit nu sinds een klein jaartje eigenlijk thuis. En ja, in die tijd ben ik wat meer met mijn kaartjes gaan doen. Ik had er wat meer tijd voor. En ja, toen ben ik op een gegeven moment gaan denken, wat, ja, misschien is om een YouTube-kanaal te gaan starten, zodat ik iedereen kan laten zien hoe de sets eruit zien. Dus ja, Juist, juist. ja, En ja, ik ken jou dus van de Lulleman site. klopt. Dat jij hier zeg maar, en op een gegeven moment ja, hadden wij wel een klik met elkaar. En Ja. toen had je ook best wel goede vragen. Dat ik dacht van oké, weet je wel, even soms over nadenken. Soms wist ik het ook meteen. Maar Mhm. ja, dat is superleuk. Dus, en toen zag ik ineens dat jij een kanaal had gestart van Mandy's Spiritual Cards. En toen dacht ik van, Mhm. oh, dan gaan we even een kijkje nemen. En ja, wat ik gewoon heel erg leuk vind, is dat jij ja, gewoon zoveel kaarten bespreekt, dat er altijd een kaart bij zit waar je eigenlijk ja, je hart naar uitgaat, weet je wel. Dus ik Ja. dacht van, nou, dan gaan we een Zoom doen, want ik weet ook zeker dat andere mensen dit heel erg leuk vinden om dit van jou, ja, om daar meer over te weten. Ja. Dus dan gaan Ja, we, ja, leuk. Leuk dat je het ook wil doen. Dus de ah, meeste mensen kunnen eigenlijk alleen mijn handen. Want tot nu toe heb ik eigenlijk, de meeste filmpjes zien ze eigenlijk alleen mijn handen en mij niet. nee, Dus nee, het is ook wel eens leuk dat ze mij nu zelf eens zien. ja, hè? Ja, zeker. Ja, ja. Ja. Meteen heeft ze meteen een beeld bij je van wie je echt bent en zo. Ja, precies. Echt leuk. Nou, eigenlijk van mij, nee, ik heb het al een beetje uitgelegd, moet ik zeggen net. Maar ik Mhm. ga hem toch stellen van, wat is de reden voor jou, zeg maar, dat je de site, je kanaal bent gestart, Mendes Spiritual Cards. Wat is voor jou de reden daarvan? Ja, de echte beweegreden was eigenlijk dat ik zelf vaker sets kocht en ja, ik vaker niet precies wist hoe de set eruit zag. En ja, je ziet wel vaker ja, een paar afbeeldingen op de set staan, maar ja, hoe staan ze ook in een boekje beschreven en hoe ziet de rest eruit? En toen dacht ik van ja, ik heb nou wat meer tijd. Ja, waarom niet? Waarom zou ik zelf niet een YouTube-kanaal gaan beginnen? En vaker vond ik ook wel sets al op YouTube, maar er waren er ook heel veel bij die ik nog niet had gevonden. Ja. Dus ja, dat was eigenlijk een beetje mijn reden ja, dat ik mijn kanaal toen ben begonnen. Ja. Nou ja, ik vind, moet wel zeggen dat is ook wel een gemis, of wat het eigenlijk miste, hè? Dat je een Mm. kanaal hebt met gewoon allemaal van die, nou ja, unboxing. Dus Ja. dat mis je ook eigenlijk, want kan jij een andere kanaal noemen die dat heeft? Ik niet. Weet je, dat is Nee, uniek. Die het is inderdaad, je komt wel af en toe wel eens iemand dat je ziet dat ze een unboxing doen, maar ja, het is niet continu. Ja, eentje. Shit, ik wil er meer zien, weet je. Ja, bij maar jou ja, heb je gewoon heel steady van, nou ja, dat en dat en dat. ja. Ik bedacht me alleen wel van, heb jij dan niet het idee, want het zijn zoveel kaarten. Ik dacht, dat Mhm. meisje moet helemaal haast geen geld meer hebben, weet je wel. Dat kost best wel Ja, veel. ik moet ook zeggen dat ik ben al eventjes, dat ik eventjes wil gaan stoppen met kopen. Want het is wel eigenlijk in de lockdown, in de coronatijd, ja, je zit thuis. Precies. En nou ben ik altijd wel eentje, ik heb al wat centjes gespaard en zo, ik ben altijd wel dingen en ik had nou zoiets van, ach ja. En ja, dan zit je thuis achter internetje te vervelen en ja, dan heb ik toch de ene set en ik heb hier nog twee gesloten liggen. Die liggen er al een paar weken. Ja, is echt erg. Ik heb gewoon omdat ik dan denk van ik wil ze bewaren voor de unboxing. Ja, je En hebt ik het wil het volgende. lekker delen. Ja, Maar ja. het is, ja, ik heb gewoon, maar nu heb ik wel zoiets van, ik heb nou een aantal sets, eigenlijk best wel veel. En daar wil ik het eigenlijk heel even bij laten. Ik heb ook al sets die ik al had opengemaakt voordat ik de YouTube kanaal begon. Die Kijk, zal ik ook nog laten zien. je Ja. hebt al natuurlijk een Facebook kanaal met dat je je eigen
ook boodschappen daar geeft. Klopt. Dat is hartstikke leuk. En misschien, die kan ik sowieso hieronder gaan zetten. Je kan hem mag Leuk. noemen als je wil, hoe die heet. En hoe heet jouw kanaal op Facebook? Is dat ook gewoon Mandy Spiritual Call? Ja, ik heb het eigenlijk inderdaad hetzelfde gelaten. Ja, Ik ben dat eigenlijk op Facebook, was ik dat op een gegeven moment gaan delen. Ook eigenlijk in de lockdown. En uiteindelijk merkte ik dat wel heel veel mensen enthousiast waren en dat ze het leuk vonden. En toen had ik zoiets van, ik ga een Facebookgroepje hiervan maken. Ja. Nee, dat is ook zo. En je kan altijd nog denken van, oké, dat kan ik ook op YouTube doen. Maar voorlopig staan er zoveel mooie kaartendeks op. En ik zeg maar, jij koopt ook wel eens zeg maar bij de Chinese site, hè? Ja, ik heb 2 keer heb ik eens een set gekocht. Daar heb ik eentje daarvan weggegeven. Dat was ook van de Gilded Reverie Lenormand. Ja. Daar had ik inderdaad de Chinese versie inderdaad eerst gekocht. Die heb ik uiteindelijk aan mijn vriendin gegeven. En ik heb mezelf toch de originele gepakt. Ja, je merkt wel kwaliteitsverschil. Het is natuurlijk iemand die niet heel veel te besteden heeft, is het natuurlijk wel een uitkomst. Maar je merkt wel de kleur, de kaarten zijn vaker kleiner. Voelt het ook kwaliteit? Het is dunner of zo? Voelt het dunner? Ja, dunner vaker. En de kleuren zijn anders een beetje. Niet zo'n mooi fel van kleur. En geen boekje erbij. Nee, hè? Dat is ook iets. Ik heb toevallig nog hier één liggen. Deze had ik bij Amazon besteld. Dus toevallig ook van... maar het stond bij dat het... je hebt hem... Ja, ze stond bij dat het tea was, wat jij nou vasthield. Met een boekje erbij en alles. Nu kreeg ik deze gestuurd. Ja. Ik denk, maar dit is eentje van AliExpress. Ja, en dan heb ik dat natuurlijk gereclameerd. En ik moet wel zeggen, super klantenservice Amazon. Maar bij Amazon moet je ook altijd goed uitkijken. Dan denk je van, wat is die set goedkoop? Altijd toch even uitkijken, want er zijn er ook heel veel van China wat er tussen zit. Dat is een hele goede tip. Dat is een hele goede tip. Ja, maar dat is dan ook bij deze. Dan moet ik zeggen dat deze kwaliteit, vond ik wel, het gaat. Het kan erger, laat ik het zo zeggen. Maar je merkt toch wel het verschil als je inderdaad de originele zou kopen. Ja, dus, ik vind het een hele goede tip van je. Dus als jullie bij Amazon bestellen, daar zitten ook wel echt wel Chinese, tenminste dat is dus eigenlijk gewoon gejat, vind ik zelf. Want volgens mij doen ze dat gewoon zonder toestemming, neem ik aan, want die kaarten zijn mega goedkoop. Lijkt me wel. En dus let goed op als je Amazon en zeker ook de Chinese sites. Ik had een keer zeg maar iemand die op mijn site, een abonnee, die kwam op mijn site. En die zei, die zei eigenlijk van of ze een boekje mocht hebben of zo, of dat ik haar informatie kon sturen. Maar ik dacht van, maar er zit toch een boekje bij. Maar toen begreep ik later van jou dat inderdaad met de Chinese sites, dat die ook namaken en dat daar geen boekje bij zit. En toen begreep ik het pas. Ja, je krijgt wel een QR-code erbij. Dat is hier zeg maar op de achterkant. Die kun je gaan downloaden. En dan krijg je zeg maar de Engelse versie, krijg je dan, dat wordt dan uitgedeeld. Maar dat is natuurlijk niet... Nee. Het is het toch wel net niet af en toe, denk ik. Maar kijk, de een vindt het vervelend, de ander niet. Het is natuurlijk wel, mensen die wat minder te besteden hebben, is het natuurlijk toch wel dat ze toch eens kunnen kijken van, vind ik het net leuk. Maar ik zelf ben ook geen voorstander ervan. Nee, ik heb dan toch het idee, terwijl het niet zo is, maar dat je dat dan toch merkt als je kaarten aan het readen bent. Het is niet zo hoor, maar zeker als je zeg maar, kijk, als je gewoon orakelkaarten hebt, dan kan je dat ook gewoon doen als je wil. Maar als je echt heel veel met een kaartenset werkt, dan zou ik eigenlijk zeggen, doe dan iets meer geld aan uitgeven en dat je er echt wat aan hebt. Precies, ja. Nou, de vraag aan jou is, wat vind je de 3, je hebt zoveel, het zal
heel moeilijk voor je worden. Wat Ja. zijn jouw 3? Dat jij echt zegt, nou oké, dit zijn de 3 leukste waar ik echt mijn hart aan verpand heb. Set, Dex, op Oh jouw... jee. Ja, wat... Ja. Het Heb is je dat? inderdaad Ja, ja, een moeilijk. hele moeilijke vraag. Ja, want je hebt Want ik heb wel zat. 80 onderhand erop staan. Ik heb wel een paar favorieten. Ik ben een onwijs fan van Colette Banry. Haar kaartenset vind ik echt super. Ik heb hier een set van haar liggen, bijvoorbeeld. Dit was ook wel een van de eerste sets van haar die ik heb gekocht. Ja. Wijsheid van het Orakel. Ja, echt top set. Ja, ik vind hem helemaal geweldig. Ik heb hem toevallig hier liggen. Ja, omdat ik denk als wij toekomen aan mijn vragen, dan... Maar toevallig heb ik hem hier ook liggen. Ja, kijk, en ook ja, die van de dieren, die vind je ook heel leuk, hè, Ja. van haar. Oh, Ja. oh, ja. Dus dat is ook wel een, ja, precies die. Dat is ook wel een van mijn favorieten. Ik vind afbeeldingen mooi. Ik vind de woorden erbij die erbij staan, vind ik heel mooi. En ja, ik weet niet, het sprak me gelijk aan. Dat was de eerste set wat ik van haar heb gekocht, de wijsheid van het orakel. En dat voelde zo goed. En ja, sindsdien ben ik eigenlijk een grote fan van haar. Dus eigenlijk zeg jij deze. Die vind je echt gewoon super, super leuk. Ja. En nee, oh, zwaar. Deze? Ja, die van haar ook, klopt. Oh, Ja, dat zijn toch wel de 2 favoriete sets van haar die ik op het moment heb. Van Ik heb ook nog... Wat lief? Van Colette inderdaad, allebei. Ja, het zijn allebei van Colette. Ik heb ook nog wel een andere set van haar, van de Shamane. Die is wat pittiger. Daar heb ik nog niet zo heel veel mee gedaan. Maar daar wil ik me wel nog in de toekomst nog wat meer in gaan verdiepen met die kaartjes. Maar deze liggen mij wat meer. Dus, ja. En is er nog een set? Of is er nog een set? Of zeg jij, oké, deze 2, dat is gewoon... Nee, dat zijn ik. Nee, ik heb er nog een paar. Ik heb van de fluisteringen, ik weet niet of je die kent, de fluisteringen van de natuur bijvoorbeeld. Dat vind ik echt een super set. Dat is van Angela Hartfield en Josephine Wall. Oké. Ja, die afbeeldingen zijn echt heel erg top. Ja, je kunt, ik weet niet of je het goed kunt zien. En ik ben ook met mijn dingen. Je kunt zoveel uit deze afbeeldingen halen. En ook de zinnetjes die eronder staan, de steekwoordjes. Ja, ik vind ze echt helemaal top. En ik heb hier ook meerdere sets van. Als ik eenmaal één set echt mooi vind, en dan weet ik gewoon van, oké, hier ga ik meerdere van aanschaffen van diegene. En zeker ook moet... tekenaar, hè? Dan is dat, dat is geweldig. Ja. Ik vind het gewoon heel erg mooi. Ik hou van kleur. Gewoon echt gedetailleerd. Dat vind ik heel fijn. En dat is vooral met deze set. Is dat, daar kun je echt heel veel uithalen, vind ik. Nou, dat is een goede tip. Ja. En dan heb ik nog... ik ben helemaal gek van elfjes. Ja. Ik ben echt een ontzettende elfjesfan. Ik spaar ze ook. En dan ben ik deze set eens tegengekomen. Dit is van Karen Keij. En het orakel van de elfen. Ja, en dit is ook echt een hele mooie set. Mooie afbeeldingen. Van wie is die? Van wie? Karen Keij. Ja. Het is, ik vind het gewoon een super mooie set. Ik heb er ook een videofilmpje ook van gemaakt op mijn kanaal. Ja. En dit is mijn favoriete elfenset. Dus ik denk dat we mensen echt heel veel aan hebben. En sowieso staan zoveel video's al op jouw kanaal. Ja. Dus allicht echt voor iedereen wat wils. Nou, moet ik zeggen, dat ik jouw kanaal natuurlijk vaak bekijk, dat ik ook, kijk, ik had een stuk of 30 sets, decks, maar dan ga je jouw kanaal bekijken en jij bent inderdaad de eerste, ik zal even spieken. Ja, een van de eerste was volgens mij deze. Ja, die is ook super, ja. Oh, en die vond ik... Zo, en ik ben, door Virtue had ik eigenlijk haast niks van. Want ik had eigenlijk vroeger nooit iets echt met engelen of wat dan ook. Maar ik vond het ook, wat erop stond, maar ook gewoon 1 woordje. Dus je kan ook heel goed algemene reading meedoen. Bijvoorbeeld opruimen. Klopt, Een heel goede
ja, je kan WAP een heel, ja, het is zo, het zijn ook hele mooie ja, afbeeldingen, vind ik. Heel mooi. Mhm. Maar ook dat je gewoon met 1 kaart of 3 kaarten al meteen pats een algemene reading kan doen. Ja, Dat ja, vind ik, ja. Klopt, dus ja. Het is die echt een heb hele ik mooie staat. En gekocht. daar zit ook geen boekje bij die, hè. Dat is alleen, je kunt Nee. het kaartje omdraaien en er staat aan de achterkant staat dan Oh ook de ja. beschrijving van de kaart. En dat vond ik ook alweer heel leuk. Dat was weer net iets anders, vond ik, van Doreen. Ja, dus Inderdaad, dan, kijk. En die zegt dus dit, hè? En dan aan ja. de achterkant, hop. Nee, ja, deze heb ik wel voor algemene leggingen gebruikt. Ja, dat is geweldig. Dus dat heb ik eigenlijk, omdat jij, heb ik die gekocht, omdat jij daar zo, omdat, ja, daar raakte ik ook enthousiast van. En, Ja, leuk. nou ja, de boodschappen van de dieren, dat was ook via jou, dat ik dat gewoon, Ja. ik vind het ook Ja, zo, maar dat is ook echt een hele mooie staat. dat hij zo openklikt. Ja. Mooi, hè? Dat hij zo Ja, de kwaliteit is echt top. Ook met het magneetje inderdaad aan de zijkant. Ja. geweldig. En eentje die ik nog niet heb, maar die ik wel ga kopen. De geheime sleutels. Oh ja, die is. Echt, Nou moet ik wel zeggen. die moet ik Die hebben. is. Ja, ik heb natuurlijk nog 30 sets en ik dacht, ik wacht even, maar die is, dat was ook van, dat ik dacht, algemene leggingen is zo geweldig. Dus Ja. ja, ik ben echt wel door jou, toch wel, dat ik moet niet veel kijken, wat koop ik alles. Leidelijk, ja. Nee, ik moet wel zeggen, die geheime sleutels is een topset. Ik was er ook heel blij mee. Alleen de kwaliteit vond ik voor de prijs iets minder. Het was wel ze waren wat dunner, zal ik maar zeggen. Ik weet niet of ik ze hier ergens heb liggen. Nee, ik heb ze niet bij de hand even. Oh, wacht, jawel. Maar ze zijn iets ja, wat dunner. Ik heb daar wel natuurlijk even op nagevraagd, maar het is ja, kijk, dat zijn ze. Het zijn hele grote kaarten, maar ze zijn heel buigzaam, maar toch, ja, ze zijn zo mooi. En ze schudden wel fijn, ondanks dat ze wat dunner zijn. Dat is wel goed. Want ze zijn echt wel groot, hè? Echt groot. Ja, ze zijn wel groot. Dus dat wel. Maar doordat ze juist dun zijn, schudden ze redelijk makkelijk, vind ik zelf wel. Expres dun gemaakt. Misschien daarom, ja. Ik weet het niet. Dus, maar die komen vanuit België. Dus vandaar dat ook de verzendkosten, denk ik, erbij zijn gerekend, waardoor ze iets duurder zijn. Die kun je bij bol.com bestellen. Bol.com. Oké. Kijk, een goede tip. Bekijk het filmpje. Ik vond het in ieder geval echt mooi dat ik dacht, die moet ik hebben. Dus die ligt nog in de pijplijn. Die ga ik nog bestellen. Nou, dit heb ik eigenlijk ook al gevraagd. Even kijken, dan gaan we naar deze. Nou, waar ik echt heel benieuwd naar ben, want je hebt natuurlijk zoveel decks, maar er zal altijd ongetwijfeld een deck zijn waar je het meeste mee hebt, of waar je het meeste mee aan het readen bent. En daar dacht ik van, wat voor deck grijp je toch elke keer weer terug? Is dat een tarot deck of is dat een orakel deck? En dan welke? Ja. Ik moet wel zeggen, inderdaad, sinds dat ik met de Lenormand bezig ben en dankzij jou ben ik daar echt wel, heb ik er wel veel dingetjes van geleerd. Is toch wel de Gilded Reverie. Ja. Ik heb hem hier liggen, ik heb even alles bij de hand liggen. Ja, dat is gewoon echt. Ik ben zo blij met deze. Hij is leuk, hè? Ja. En ik moet wel zeggen, deze gebruik ik. En nogmaals, die van de fluisteringen van de natuur. Dat orakel staat. Ja. Of de andere fluisteringen. Ik heb daar meerdere van. Die gebruik ik ook graag. Doe je ze samen gebruiken? Of gebruik het kan wel eens zijn dat ik het inderdaad samen gebruik. Ja. Dus, en het is gewoon fijn, want die kaarten kun je zoveel van aflezen. Dus dan kun je intuïtie echt je gang laten gaan. En dat vind ik gewoon heel erg mooi. Ja. En echt je gevoel erbij insteken. Het is ook echt verschillend per keer als je met iemand een vraag heeft. Bij de ene keer heb je toch met die kaart meer. Ja, het ligt er maar net aan. Het is ook maar net hoe ik me erbij voel. En wat ik erbij doorkrijg. Ja, zo'n mooie aanvulling ook. Ja.
Er zijn ook wel eens klanten, hè, dan ben je de Lenormand leggen en soms dan willen ze toch, denken ze van ja, maar is het nou toch en toch? En zeg ik, nou weet je wat, ik ga een tarot erbij leggen. Ja. Of ik ga een ander dek erbij leggen. En Mhm. dan komt daar gewoon hetzelfde uit. Ja, dat is dan het mooie. Dat is weer het hele, ja, Maakt niet klopt. uit, het komt gewoon hetzelfde uit eigenlijk. Dan denk je, Ja. zie je wel. Oké. Nou, eigenlijk heb je het al gezegd van welk dek Lenormand kaarten spreken jou het meeste aan? Ja, dat is dan de Expanded, hè? Ja, klopt. Dat is toch wel echt mijn favoriet. Ja. Ik heb natuurlijk een elfenset ook erin. Dat kan natuurlijk niet ontbreken. Die heb ik toevallig ook even hier erbij gelegd. Maar ook wel een mooie set. Maar mijn voorkeur gaat echt naar deze. Is ook een Lenormand set? Deze, dat is Fairy Lenormand. Oh, kijk. En ja, als er iets met een elfje of iets is, ja, dat kan ik dan weer net niet weerstaan. Dat begrijp ik, ja. Dus dan heb ik hem toch. Heel af en toe leg ik er wel eens een kaartje mee. Ja. Maar deze voel ik toch wel echt het. En je hebt natuurlijk de gewone Lenormand, hè? De gewone, de 36. Ben je daarmee begonnen of ben je meteen doorgestoken? Ik ben echt met de Miele begonnen. Oh ja. De old school, zeg ik altijd. En dat heb ik ook voor jou weer geleerd om de plusjes en de minnetjes op de kaartjes te schrijven. Heb je dat gedaan? Heb ik gedaan. Oh, wat goed! Ja. Dus dat je ziet welke kaart het positiefste is. En dat is eigenlijk een beetje mijn leer. Ja, precies. Zo'n hele kleine stickertjes bij onze boekhandel. Kleine stickertjes en dan plak en dan echt best wel een werkje. Maar dat is wel een goede tip van je, vind ik. Het is eigenlijk een extra geheugensteuntje. Zeker in het begin. En ja, weet je, in het begin wil je eigenlijk iets doen wat je eigenlijk niet, dat niet zo handig is. Het is de grote legging. Die wil je gewoon doen. En dan, het duizelt je al zo met al die kaarten. Maar je wil gewoon die grote legging doen. Dat is gewoon zo. Dat is zo verleidelijk. Ja, Toen dacht ik van, nou, dan maar, doe ik gewoon de stupidproef, weet je wel. En ook voor klanten. Ja. Heel makkelijk, weet je wel. En dus dat heb ik wel een tijd, zo gedaan. Soms nog steeds hoor, als ik denk van, oh ja, dat is waar ook, dat is een super, weet je wel. Of een positieve. Ja. Kijk, ik weet dan wel positief, negatief. Mm-hmm. Maar echt die hele super positieve, dan denk ik, Ja, bij sommigen dan heb je inderdaad de twijfel van, is het positief of inderdaad zijn het 2 plusjes. En ik moet zeggen, ja, het was wel een hele handige tip van je. Dus ik heb geen stickertjes gebruikt, ik heb ze gewoon erop getekend. En voor mij ging dat bestift, dat het daarom is. Ja. Kan ook, ja, absoluut. Ja. Maar een hele fijne tip was dat, ja. Dus, maar daar ben ik mee begonnen eigenlijk, met die set. En toen zag ik jouw set en toen was ik verliefd. Ja, je was de Expanded bedoel je? Dus je bent eigenlijk meteen... De Expanded met inderdaad... waar de andere kaarten nog bij zitten, ja. Ja, juist, hè? Want dat is wel superleuk, hè? Ja, absoluut. Ja, dat je extra man en vrouw en vogels en 8 kaarten. Precies, ja. Ja, dat is toch wel echt een plusje eigenlijk. Juist, ja. Vind ik, ja. Maar ook gewoon ik had ook bij deze afbeeldingen, bij de mail had ik niet echt, ik moet dat zeggen, mijn hart lag daar niet helemaal, laat ik het zo zeggen. Dus daarom ben ik op die overgegaan, terwijl in feite, als je met een gewone Lenormand, die of die, maakt niet uit. Maakt niet uit. Maar dat vond ik zelf wel. Iets anders wat dus ook met kaarten te maken heeft. Maar wat was de eerste keer dat je met spiritualiteit te maken had? Ja. En hoe uitte zich dit? Daar ben ik wel benieuwd naar. Ik ben al van vroeger vond ik het eigenlijk altijd al heel leuk en interessant. Ik heb ooit eens een legging, toen was ik een jaar of 24, 23 denk ik, en een legging laten leggen door iemand die het erop deed leggen. Dat wou mijn
ex-schoonmoeder toen de tijden. Ja. En nou, die lag me een hele legging uit. En ja, ze zei van op een gegeven moment zei ze ook van, je hebt daar aanleg voor. Ja. En nou, eigenlijk al die dingen waren uitgekomen. Het was echt heel bizar. Dus ik had echt zoiets wel in een tijdbestek van een half jaar ben er ook niet naartoe gaan leven. Dingen waarvan ik dacht van ja, nee, dat kan echt niet. En toch is alles uitgekomen. Dus dat vond ik heel erg mooi. Ik heb een periode gehad dat ik heel vaak dingen aanvoelde op een gegeven moment. Dus dat ik dacht dat ik in de auto zat af te halen, komt die of die voorbij op de fiets. En de rempel, een paar. En dat schrok, ja, ik schrok er wel eens van. Ik dacht, oh jee, weet je wel, dat ik dat opeens zo, dat popte opeens zo op. Ja. Ik heb ook wel eens vaker mijn dromen gehad, dat ik bepaalde getallen doorkreeg of een tijd waarvan ik het eerst niet begreep. En op een gegeven moment vielen puzzelstukjes in elkaar. Oh. En ik heb ook al eens gehad dat mijn huidige partner, mijn vriend, die had een afspraak met iemand. Toen zei die van ja, die vrouw die is gehandicapt. En ik zag een beeld en ik zag een vrouw met een arm die de arm miste. Ik zeg ja, die heeft geen arm hè. En hij keek me zo aan, zo van hoe weet jij dat? Ik zeg ja, weet ik niet. Ik zeg ja, en toen begon ik steeds meer te denken van ja, er is toch wel iets in me wat ja, en ik heb het altijd al heel interessant gevonden, maar door mijn drukke leventje, zal ik maar zeggen, doordat ik nog heel veel met dingen bezig zelf was, ook voor werken en noem maar op, heb ik het heel eventjes gelaten voor wat het was, zal ik maar zeggen. En nu, een jaar geleden dat ik gestopt, nu heb ik eindelijk een beetje meer de rust om alles te onderzoeken en erin te groeien. En het voelt super goed, dus ik ben er wel heel erg blij mee nu. Ja. Ja, je hoort het ook heel vaak dat meiden eigenlijk zo vanaf jaar of 35 dan ontluikt zich dat ineens of zo. Ja, dat is gewoon zo. Ja. Dat gaat gewoon, dat wil dan echt een weg banen in de spirituele wereld. Mm. Een soort rijping of zo, weet je, zo noem ik dat altijd maar. En dan ineens dan komt dat los en dan ben je er klaar voor of zo. En dat voel je gewoon zo het beste aan. Het is ook inderdaad, ik voel me nou een stuk zelfverzekerder. Ik heb al heel wat dingen, weet je wel. Ja, ook, je laat dingen toch wel sneller los, nu ook van het verleden en zo. En je kunt eindelijk gaan, je doel achterna, je ding doen wat je echt leuk vindt. Wat ben ik nu echt aan het doen? Ik ben nu echt aan mezelf aan het, gewoon voor mezelf leuke dingetjes aan het doen. Ja, dat voelt ook gewoon heel erg goed. Ja, precies. En, dus, maar er zijn nog wel meerdere dingetjes geweest eigenlijk. Maar dat zijn een paar dingetjes wat ik eigenlijk in het verleden al had meegemaakt. En vooral die tarotlegging toen van die vrouw, dat is me toen zo bijgebleven. En hoe ze dat ook zei, van je hebt er aanleg voor. En het is me altijd bij me blijven hangen. Van ja goed hè. Leuk hè? Als de tijd rust, dan komt het wel, weet je. Ja, en het blijkt hè? Ja, ze zien het maar. Bezig. Ja, en dat wordt ook vaak steeds meer ontwikkeld en zo, weet je wel. En dat merk je ook vaak heel veel bij HSP'ers, dat ook gewoon, dat baant zich een weg en toch in dat je daar iets mee wil gaan doen. Dat gaat gewoon vanzelf. En dat blijkt ook wel weer bij jou, dat het dan... ik heb wel vaker al in het verleden ook wel dat ik het al wilde oppakken, maar toch was het op dat moment nog niet op de een of andere manier de tijd ervoor. En dan had ik op het kaarten staan, maar dan lag het toch nog wat thuis. En op een gegeven moment, eigenlijk pas echt een dik 1,5 jaar geleden, 2 jaar geleden, ben ik het echt gaan oppakken. En me weer erin gaan verdiepen. Ja. Zie je? Ja. Leuk om te weten. Een beetje achtergrond hè? Van jou. Oh, heb je nog toekomstdromen wat betreft spiritualiteit? Ja, die heb ik. Ja. Ik ben me nu zeg maar ook een beetje aan het proberen wat verder te ontwikkelen. Met de readings, kaartleggingen. Ik probeer ook, ik vind ook wel heel interessant, dat doe jij dan ook, dat healen. Dat is ook wel iets wat ik heel erg mooi vind om te doen. Mij lijkt het ook echt heel mooi om blokkades en zo bij mensen weg te gaan halen. Het pendelen, dat is ook wel een dingetje wat mij wel aanspreekt. Om met de chakra's en alles te gaan werken. En dat zijn wel dingetjes waar ik me nou in het verdiepen ben. Ja. Ja. Leuk. Ja, wel meteen door bij jou
Als je het over healen hebt, dan krijg ik door dat je een bepaald soort healing gaat doen in de toekomst. Dus misschien over 2 jaar of zo. Maar je gaat een bepaalde healing doen die een beetje ongebruikelijk is. Dus ik ben Oké. benieuwd naar. Dus er is een bepaalde stroming in de healing die je gaat doen die wat ongebruikelijker is. Dus het zal niet gewoon Reiki zijn, het zal een zusje of een broertje zijn van Reiki. Ja, Maar ja, dat toch? Ja, ik ben er ja. heel benieuwd naar. Ja, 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 ik ook. ja Ik heb er in ieder geval bij heel veel jou zin in. heb ik zo het idee van gewoon healen, maar dat is niet satisfied of zo. Bij jou is het is op een bepaalde manier dieper. Dus het zal gewoon op een bepaalde manier dieper gaan. Oké. Je hebt natuurlijk ook stromingen, daar heb ik natuurlijk ook mee gewerkt. En die werken bijvoorbeeld met warmte, koude, weet je wel, met dat soort dingen. En dat Mhm. is ik weet hem even niet uit mijn hoofd, maar een bepaalde naam. En die werken daar dan ook mee. Dus je hebt best wel veel stromingen in Reiki of in andere healing dingen. Zeg. Mhm. Ja, dus maar bij jou kan ik wel dat jij niet voor de standaard healing zal gaan. Ik ben eens benieuwd, ja. Ja, Ja, het is ook ook niet. de energie en zo. Ik voel ook heel vaak wel bepaalde dingen, emoties en zo. Ik volg een tijdje aan een community, dat heb ik je al eens verteld volgens mij. En daar hadden we ook een tijdje terug over channelen en die dingen. Dan kun je ook een beetje oefenen en zo. En dat was echt onwijs leuk. En ik kreeg bij één vrouw door en opeens ik zag een beeld en een staar. En ik denk, een staar, een staar. En ik had dat verteld. En op een gegeven moment zegt ze van ja, er was ook een kindje geboren waar zij peetfante van is. Die dacht dat ik die staar, dat ik haar dat aangaf. Ik denk ja, en in de Lennemark betekent staar ook nieuw begin, geboorte. Hè? Het is, dus ja, Mooi, hè? ja, dat vond ik heel erg mooi. En dan denk ik toch weer van, ja, dan valt het toch weer allemaal, de puzzelstukjes in elkaar. Zie je ook symbolen, wat tenminste, ik zie dan symbolen wat dan ook met een lenormand te maken heeft. Zie ik ineens bomen of ineens, weet je wat jij nou Okay. nou ja, oké. Ja, ik snapte het ook niet. Ik zag een ster. Ik denk, Ja. ja, ik zie een ster. En denk, nou ja, zag het maar. En ik zie wel wat ze erbij verder. Ja, dat vond ik wel heel mooi. Ja. Open stad. Geweldig, Ja. geweldig. Nou ja, je hebt natuurlijk, hoe lang bestaat je kanaal? Is dat 3 maanden, 4 maanden? Nou, toch een halfjaartje denk ik ongeveer nu. Ik denk een klein halfjaartje nu, zoiets. En het is over het algemeen inderdaad ja, met unboxings en dat ik mijn kaartjes laat zien. Maar ja, er zal dadelijk ook een moment komen dat ik ze allemaal heb laten zien. En ja, ik wil natuurlijk ook... Weer iets anders erbij stoppen inderdaad. Juist, ja. Heb je daar wel eens compliment over gekregen? Of zo ja, wat voor en hoe? En Ja, ik krijg wel vaker te horen dat ze de reviews leuk vinden, dat ze het leuk vinden en dat ze het fijn vinden. Ook vaak dat ze de decks mooi vinden. En ja, ik krijg er eigenlijk wel over het algemeen een beetje zo'n complimentjes zijn het wel meestal. Ja, dat ze over het algemeen wel de reviews, hoe ik het doe, wel leuk vindt. Het is natuurlijk net beginnend ook. En ik ben al blij als één persoon al weet je wel, het heeft gezien en er iets aan heeft. Het is, ja, voor mij was het echt zoiets van, ik vind het gewoon fijn om ja, dit aan mensen te kunnen meegeven. En ja, en vaker stellen ze ook, er is nou een meisje die had een vraag gesteld, dat ik eens een keer een filmpje wil maken, of dat ik de kaartje kan laten zien en dat ik dan mijn intuïtie, hoe ik de kaart zeg maar voel en wat ik zie. Dus ze had eens gevraagd of ik ook eens binnenkort eens een filmpje wil maken met leggingen en hoe ik de kaartjes lees. Dus dat zal in de toekomst ook nog gaan komen, ja. Ja, ik heb toch ook vragen krijgen van mensen die dan op je kanaal komen. Dat is gewoon leuk, dat je krijg je weer inzicht. Oh ja, heb ik niet aan gedacht. Dat is toch wel leuk. Eigenlijk als laatste, wat wil je abonnees meegeven? Tip of wat dan ook? Wil je iets zeggen? Wat wil ik ze meegeven? Ja, vooral kunnen ze op mijn kanaal dus zien hoe de kwaliteit van de kaartjes zijn, hoe de sets eruit zien. Dat is eigenlijk wel het grotendeels wat ik ze mee wil geven. Dat ze toch altijd ook wel een beetje op hun intuïtie moeten vertrouwen. Dat ze gewoon, kijk gewoon wat voel jij bij de kaart. Je kunt altijd een boekje erbij gebruiken. Dat doe ik ook wel eens vaker in het begin. Dan blader ik toch eens in een boekje om te kijken hoe hun het omschrijven. Dan kijk ik gewoon van hoe voelde ik het van tevoren. Resoneert het een beetje samen.
En vooral als je pas erbij mee begint, is dat natuurlijk het fijnste. Ja, en ja, gewoon een beetje, ja, zo'n tips wil ik ze eigenlijk meegeven. Dat ze gewoon ja, zich prettig voelen bij een bepaalde kaartenset. Dat ze weten van oké, dit ligt me, dit past bij me. De kleuren vind ik mooi, de beschrijving, de woorden. Ja, dat is eigenlijk, dat wil ik graag gewoon meegeven op mijn kanaal. En ja, wie weet wat nog in de toekomst gaat komen, dat Ja, we nu nog niet ja, zien. Dus wat ik nog allemaal ga delen. ja, klopt. Nou, ik Ja. wil je super bedanken voor de podcast eigenlijk, die je met z'n tweeën hebt gedaan. En heel veel succes wensen natuurlijk, dat het gewoon, gewoon dat je nog veel meer leuke dingen op gaat zetten. Ja. En ja, luister, ik vond het ook leuk dat jullie allemaal keken. En nou, ik zou zeggen tot de volgende keer weer. Ja, jij bedankt. Dag. Dag.